Hey, in between recording. I'm not even sure if these are on the same line. I'm not gonna check it. Yeah. I just thought one tune. Because, well, no, why not? I made an extra video and just skip it if you dislike it. Yeah, it's gonna be Froukje, which is kind of weird. There were a few songs I like about her, especially one of the commercials from the NS, I believe. That's how I knew her back then. Anyhow, this is a live performance, so it's not like I said like again. It's a live performance. 23, which is just the guitar and her singing, which sounds really mono, to be fair. Well, probably because it is. We hadden samen moeten huilen. We hadden samen voor de storm van het leven moeten schuilen. We moesten onze ouders bij een god in willen ruilen. En misschien deelden we daarna de spijt. We hadden samen moeten proosten. We hadden samen moeten vechten en elkaar dan moeten troosten. Ik had moeten twijfelen aan de vrienden die ik koos. En jij aan die van mij. Waar ben jij? Ik heb telkens het vermoeden dat ik misglijd naar een leven dat ik nooit meer terugkrijg. 23 mei is steeds meer van ons allebei. Waar ben jij? Ik heb telkens het gevoel dat er iets mist in mij en dat iets zich heeft vergist in mij. 23 mei is steeds meer van ons allebei. We hadden samen moeten spelen. We hadden ons op zondagmiddag vrolijk dood moeten vervelen. Nu ben jij dood, heb ik het leven. We hadden lief en leed en hoop en vrees in vrede moeten delen. Jij was lief maar leed en ik kan het leven niet vergeven. Ik heb dromen, ben ongelukkig soms. Soms mislukt of lukt het, soms leef ik veel te vluchtig. Soms wil ik dan even terug naar de eenvoud van het kind zijn die jou nooit is gegund, omdat ziekte het vaak op de allerbeste heeft gemunt. Waar ben jij? Ik heb telkens het vermoeden dat ik misgrijp naar een leven dat ik nooit meer terugkrijg. 23 mei is steeds meer van ons allebei. Waar ben jij? Ik heb telkens het gevoel dat er iets mist in mij en dat iets zich heeft vergist in mij. 23 mei is steeds meer van ons allebei. Het regent, wij zijn binnen. Het is goed zo, ik begin nu te beseffen dat we winnen. Alleen als we niet verdringen dat het kut is en oneerlijk. Maar het leven is ook heerlijk, dus ik dank het voor zijn hardheid als het me soms iets te veel is. Da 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 da. Dank jullie wel. This is it. I made a U baffle, so you don't get the extreme baffle diffraction I mentioned earlier. Oh yeah, also added two, in this case, two 5 centimeter magnets. Some extra magnets. It raises it only by 1 dB, so I'm not sure if I need them. It's probably not very useful. There's the old tweeter, which has the same membrane as this one, so there's not much difference, except that this has 2 magnets extra on the front. So that one is 3 or 3.5. No, 4 dB louder than the other one. Not that I care, but
it was a test.